Rijntje. Elsje. Nee. Maar de jurfwallen. Zij is nog drachtig. Renske. En deze eruit. Dat is Rijntje. Kom maar Rijntje. Rijntje en Lieke, de tienen. Hengster. Kom maar. Goed zo. Deze er weer uit. Dit is Pierkje. Pierkje is nog drachtig. Daar hebben we Pierkje in. Dat is Sally. Maar Sally had... Oh, jammer. Renske. Marlina. Timon. Uniek. Kom op jongens. Dit is Yildau. En Yildau, je hebt bij Sjerkje. Dus die kant op. Die kant op. Goed zo. Daar is die man. Dat is Sjerkje. Goed zo. Rechtsje. Eeuw. Druk ze door hier. Even zien. We hebben het toch even niet in, hè? Dit is Lina. Kom Sally. Kom maar. Sally en Lianne. Lianne is een menne. Kom maar dames. Renske. Oh, Demluwe. Nou, even zien. Is het nou goed? Ja, die met daarin. Elsje. Elsje en Jacobien. Hier hebben we Sally en Lianne.
Nee, Elsje, kom. Elsje, kom op. En Jacobien. De Jurre. Kom maar, goed zo. En dan met Rinske nog in de box. Kom maar Rinske. Rinske en Lina. Lina is een piemen. Hier hebben we Johnny. Kom maar Lina. Rinske en Lina. Sanne Aukje en Klaske. Vanmorgen geboren. Sjerkje en Jildau. Richtsje. Rijntje en Lieke. Sally en Lianne. Elsje en Jacobien. Jacobien is aan het drinken. Dit is Pierkje. Pierkje is hoogdrachtig. En hier hebben we Uniek. Uniek is voor de karrewest. Hey. Ja. Hey. En Johnny hebben we nog. Johnny. Kom eens. Hey. Hey Lina. Lina. En Rinske. Oeh, voorzichtig.